hoe gaat de toekomst er precies uitzien? Ik heb iemand meegenomen die co-founder is en CEO is van 24 Sessions. Dat is een videoplatform voor klantcontact. Rutger Teunissen. Rutger, van harte welkom. We zitten ongeveer... En dan weet je wat, kijk, zo zitten we 1,5 meter. Ja. Kun je even vertellen wat jullie precies doen? Ja, wat je zei, wij hebben technologie waarmee bedrijven kunnen beeldbellen met hun klanten. Dus eigenlijk een soort Zoom of Teams, maar dan echt super gespecialiseerd in klantcontact. Ja. Maar er is al Zoom, er is al Teams, dus waarom zou ik echt anything borderen om met jou te werken? Ja, onze klanten zijn vaak grote bedrijven. In Nederland bijvoorbeeld Rabobank, ING, Achmea, dat soort organisaties. Zij gebruiken Zoom en Teams voor intern gebruik. En ze kiezen echt bewust voor ons voor klantcontact. Doen ze eigenlijk om 2 redenen. Als eerste zie je dat voor klantcontact ze toch andere eisen hebben aan de veiligheid en het gebruiksgemak. Dus dat is heel erg belangrijk. En de tweede reden is dat wij toch wel veel meer bieden dan alleen dat videogesprek. Maar echt die organisaties helpen om die hele klantreis van met name face-to-face contact echt digitaal te transformeren. Ja. En we leveren heel veel data en inzichten daarbij, waarmee ze die dienstverlening weer kunnen verbeteren eigenlijk. Goeie pitch. Nu, de toekomst van werk. Ja. Hoe ziet dat er anders uit? Ik denk dat we, dat is natuurlijk een heel grote vraag, hè? Dus ik denk dat we vooral selectiever omgaan met onze tijd. Dus veel bewustere keuzes maken waar we wel en niet tijd in steken. En dat is ook de reden waarom ik dit bedrijf ben begonnen. Dus 5 jaar geleden was ik een huis aan het bouwen. Tuurlijk, doen we allemaal wel eens, ja. En eigenlijk ging het overal hetzelfde. Met de makelaar, met de bank, met de notaris. Ik moest face-to-face dat gesprek voeren. Ja. Het moest tussen 9 en 5. En ik moest als klant bij hun op kantoor langskomen. Ik was net vader geworden, ondernemer, dus ik wilde mijn tijd daar helemaal niet insteken. Ik wilde gewoon zelf die afspraak plannen en het gesprek via video doen. En zo is het ontstaan. Dat was toen echt nogal prediken. Niemand geloofde er eigenlijk in. En, jij bent eigenlijk een van de weinige partijen die, nou er zijn er wel iets meer, maar extreem profiteren van corona. Ja, klopt. Jullie zijn de winnaar van de coronacrisis. Ja, dat is wel een beetje wrang om te zeggen. Gelukkig deze ranking vandaag, die is echt gebaseerd op 2019. Hè? Dus dat is wel het bewijs dat die groei echt wel ervoor ingezet was. Wat we nu zien is dat vooral andere sectoren ook zien dat het dus wel kan. En dat je gewoon een heel goed persoonlijk gesprek kan hebben. Zonder dat je daarvoor langs hoeft te komen en een kopje koffie hoeft te drinken. Ja, maar oké, dit snap ik nu. Hè? Maar ga je dan, dat wordt mij namelijk altijd beweerd, dat wij ook naar een wereld gaan waar je dus je menselijke werk doet. Hè? Dus je creativiteit en je connectie en verbinding maken. En dat ik dan geholpen word door AI en dat soort robots. En dat wordt me al heel lang beloofd. Ja. Zo lang beloofd dat ik er al af en toe denk, nou, laat maar zitten. Gaat dat echt komen, denk je? Ik ben zelf heel erg fan van juist de mens assisteren met technologie. Dus 5 jaar geleden toen dit begon, zeiden mensen, ja, robots gaan het overnemen, menselijk contact gebeurt niet meer. Nee, ik geloof juist in AI die de mens adviseert of ondersteunt. En dat doen wij bijvoorbeeld ook. Dus een van onze componenten is spraakherkenning. Bijvoorbeeld bij een hypotheekgesprek of een beleggingsgesprek kunnen wij automatisch het gespreksverslag maken. Dat scheelt de adviseur ongeveer 1,5 uur werk, handmatig werk, wat hij niet hoeft te doen. En als je het over beleggingsgesprekken hebt, dan gebruiken wij ook AI om echt de compliance van die gesprekken te meten. Dus in plaats van steekproeven kunnen wij op alle duizenden gesprekken die zo'n bank doet, precies zien, deze gesprekken zijn compliant, deze niet. En want dan heeft echt iemand toegestemd van, u weet dat u aan het beleggen bent. Ja, risicoprofiel goed ingeschat, juiste vragen gesteld. Dus echt de juiste toetsingen gedaan die zo'n adviseur in een gesprek moet doen. Die ze uiteraard in de praktijk nog wel eens willen vergeten. Of waar ze misschien net even de bocht afsnijden. Kunnen wij precies meten, hey, dit gesprek is echt gegaan zoals het moet gaan volgens wet en regelgeving. Maar is dan als laatste, is dan het zo dat jij zegt, kijk, nu zie je in digitalisering van het werk gaan we echt zo. Opeens zijn we het allemaal gewend. Het is het grootste thuiswerkexperiment ter wereld op dit moment. Ja. Zie jij dan ook daar een enorme sprong in komen? Dat je zegt, ja, wat we vroeger nooit geassistent konden doen door AI, kan nu opeens wel. En dus zie je, laten we zeggen, het werk ziet er over 10 jaar echt totaal anders uit. Dat ook. Er is natuurlijk eindelijk meer data beschikbaar. Mensen zijn meer gewend om dit soort technologieën te omarmen. Maar ik geloof uiteindelijk nog wel heel erg in het persoonlijke contact. Eigenlijk is het juist bij mij begonnen, omdat ik dat persoonlijke contact beter wil maken. Ja. En het zonde vind dat zo'n adviseur eigenlijk 90% van zijn tijd administratie aan het doen is.
en maar 10% van de tijd met zijn klanten praten. Dus ik wil hem eigenlijk 90% van de tijd met zijn klanten laten praten en 10% bezig zijn met routinezaken die een robot ook kan doen. Dat lijkt me een heel mooi uitgangspunt. Rutger Teunissen, dankjewel van 24 Sessions.